in de front. Ja. Of zou wel grappig zijn, moet je nu zo vragen voor in de front en als je je doorlaat zo naar de bek lopen. Zo gaan, als je nu zo zeggen, zo sit back. Oké, als ik niet. Ja, maar als dat echt moet. Ja, mensen staan ook staan op. Ik denk dat we vastzitten. Zeker? Ik heb zo'n vermoeden. Moet ik langs gaan? Ja. Go! Ça va met u? Kom de hele week eens niet. Komt goed. Een mooi uitzicht. Ah, ja, daar water bij, ja. Nou, splash battle is er ook, hè? Ja, daar. Ah ja. Dus ja, dan had ik wel op je vallen. Juist. Oh, zie giraffen! Ah ja. Ah ja, dat is mijn jas goed. Ah ja. Oh ja. Je hebt hier echt wel voor met z'n zijn. Oho. Oh, nee. Oh, hij zegt